Wie de Zilveren Maan, waar dit hier voor de 10e keer het eelritje houden. Wat is nou het geheim van een goed eelritje? Ja, dat is hier het kan in uren, maar als je wedstrijddeel had, doe er maar 12 uurtjes over. Mooi rustig, best wat lekkerder. Want ja, als het nog gewoon rekst, en dan wordt het hut, en dan ben je geer, maar dat het niet heel geer is, zit de smaak aan doen. Dus rek je altijd even een hele uur na als ze geer bent, en dan mooi en rek je. En dan loopt die smaak erin. Een rauw eagle loopt echt geen smaak in. En wat is nou de beste temperatuur om te rekenen? In het begin even heet. Dan in het begin maar gerust even naar de 100 graden. Dan gaan ze eten. Maar krakt even. En als ze eten stenen, wij rond naar 65, 100 graden. En laten ze daar maar een uur op rekje. En daarna, dat is dan maar alleen een gerekering. En dan komt de temperatuur in de neer met maar rekening. Nou reken je hem al je met hout. Al je hetzelfde hout? Of is er een verschil in houtsoort om te rekenen? Nou, ik kan wel zeggen 90% of 99% rekenen met boeken en eken. En dat is een beetje appelhout. Dat er nog eens in bij, maar dat is maar sporadisch wat hout. Doe je vaker mee aan dit soort wedstrijden? Ik doe ongeveer 5 keer in die maai en dit is mijn 10e jaar. 10e hier in de Westerijn? 10e jaar in de Westerijn, ja. Je komt zelf uit Veerwoorden, daar ben ik altijd iedere wedstrijden. Ik had schon, jou had ik wel wat prijzen won. Ja, dat is wel aardig. Knap op het huiden. Ja, de mooiste wedstrijd vind ik uit Jalbert. Dat is spannend, want dat is Fries kampioenschap. Dat is het hoogste in Friesland wat je heel kennen? Ja, dat had de meeste lading. Maar ik vind alle rekkerijen uit mijn eerste worden, maar een goed je best man. Het is een juryspot. Je hut er en dan kom je eerst door de finish. Dan kom je dat niet Jalbert misschien ook wel. Maar oorlog zit over de jury's. En dan krijgt wat vinden ze lekker, wat vinden ze lekker zout erin, wat is een mooie kleur. Nou, ik heb begrepen dat er echt een heel speciaal soort hout is. Wat heel iets zwang is bij vogeltjes. Hoe zit dat? Ja, zo doen we dan wel. Dat mensen nieuwsgierig worden, zeggen vogeltjes zit hout. En dan vragen ze wat is dat dan? Nou, dat is dan het hout met een vogeltje op zitten kan. Hoeveel eerder rit je nou op een dij? Ik ga hier zo'n beetje 30 poen. En wat doe je ermee? Nou ja, we zieken iemand uit voor de wedstrijd. Dan hebben we 4 uitzieken, er met 4 juryleden die beoordelen de heel zeg maar. En nou, we eten zelf wat op en we verkepen een prutje zeg maar om onkosten er wel wat uit te krijgen. Ja. Nou heb ik begrepen dat je dat uitziekje van de eel net zelf doet. Nee, dat doet mijn vrouw altijd. Die er altijd wat karakter in dan ik zelf ben. Ik ga hier ga ik 10 keer rekken en ik ga hier 1 keer in prijs houden. Ik ga hier 4 keer eerste wedstrijd en een keer tweede en een keer derde. Nou ben je ook de organisator van dit festijn. Ja, dat een beetje zo kwam. Nou ja, hier direct en die had er eigenlijk zelf net zo vol tijd mee voor. En toen had er mij vrij om te helpen hoe mij te organiseren, zeg maar. Je had nou een mooie doos met eel. Dit ben ze? Dit ben ze, ja. Dat mag ze worden. Dit ben de beste. Ik hoop het al. Dit ben die beste. Ja, dat hoop ik eigenlijk. Dus ja, dit lever ik niet water hak naar. Ja. Dat is jongen dan zo wel. Dus je bent nou klaar? Nee, ik rek je nog een toontje. De jury beraadslaagt over de punten die uiteindelijk de derde, de tweede of de eerste plaats gaat bezetten. En de eerste prijs rent er toch een beetje uit. Dat is even wat hoger eindigen. Bij 260 en een hele punt. En dat is Martin Verdeman. Wat zei je gegund? Het is slecht best. Ik weet het, maar het maakt het niet. Super.